U heeft achtereenvolgens tot u kunnen nemen de presentaties van Esther Spee. Zij zong over de liefde, prachtig lied. De inbreng van Eunice Den Hoed, secretaris van het COC, wederom over intolerantie. En het fluitspel van multidisciplinaire kunstenaar Rooney Margarita. Van Dalen definieert tolerantie als verdraagzaamheid tegenover anderen. Verdraagzaamheid. Dat betekent dat we niet moeten blijven steken in haat. Integendeel, wij moeten de hoop op een betere samenleving blijven koesteren en voeden. Anders zou Kerwins dood nutteloos zijn. Wij moeten het voorbeeld van de jongeren, waarover ik het eerst had, volgen. Van Erik van 15 jaar, van Archie van 15 jaar en van Raymond van 13 jaar. Continu moeten wij laten zien waartoe discriminatie en racisme toe kunnen leiden. Het doet erom goed om te zien dat er vandaag toch vrij veel kinderen zijn. En laten we hopen dat zij opgroeien en worden zoals Archie, zoals Raymond en zoals Erik. Jongeren dus, mensen die continu laten zien waartoe racisme en intolerantie kunnen leiden. Met deze hoop in gedachten en met Kerwin in de herinnering vraag ik eerst de gevolmachtigde minister van de Nederlandse Antillen om een krans te leggen bij het monument Mama Branca.